Het zijn weer de nationale voorleesdagen van 24 januari tot en met 3 februari. Daarom organiseert de Bibliotheek Venray samen met Venray Beweegt het voorleesontbijt voor kinderen van groep 1 en 2 van basisschool De Meulenbeek. Het doel van het voorleesontbijt is om speciale aandacht te vragen voor voorlezen aan jonge kinderen. Belangrijk dat kinderen van heel jong af al met taal, met voorlezen, met boeken in aanraking komen. Zodat ze daar gevoel voor krijgen, zodat hun taalontwikkeling op gang gebracht wordt. En zodat het hopelijk zelf lezers worden later. Want van lezen word je slim en bereik je veel in de maatschappij. Niet iedereen heeft de traditie om voor te lezen. En dan is het wel goed dat wij hun die spiegel weer voorhouden. Wat wel in de loop der jaren minder wordt, is dat op een gegeven moment het oppikken naar zelf lezen. Dat gebeurt dan niet bij iedereen. Sommige kinderen die hebben niks met lezen. Er zijn zoveel andere dingen die leuk zijn. En dat is wel een sport om te zorgen dat iedereen aan het lezen komt en ook aan het lezen blijft. Wethouder Martijn van der Putten opende de bijeenkomst. Daarna werd er voorgelezen uit het prentenboek van het jaar. We hebben voorgelezen uit Sst, Tijger slaapt. En dat is het boek van de Nationale Voorleesdagen. Dat staat in deze 10 dagen centraal. Tijger die ligt te slapen en alle dieren die komen bij hem uit en die willen hem niet wakker maken. En die bedenken allemaal trucjes om over en langs Tijger heen te gaan om hem vooral niet wakker te maken. Wat gaat er vandaag gebeuren qua beweging? Ja, we gaan na het ontbijten lekker een half uurtje bewegen met de kinderen. Dus we hebben een zoekspel voor de kinderen en we sluiten af met een dansje op een groentelied. Waarbij Tommy de tomaat laat zien wat er allemaal gebeurt en hoe alle bewegingen uitgevoerd moeten worden. En daarna gaan de kinderen het lekker nadoen. Giel en Jan vertellen iets over hun lievelingsboek en over wat ze hebben gegeten tijdens het ontbijt. Kaas op een boterham. En wat heb jij gegeten? Stro met plakjes kaas thuis. En welk verhaaltje hebben jullie vandaag gehoord? Tijger slaapt. En waar ging dat over? Dat ze feest vierden. En doen papa en mama thuis ook wel eens voorlezen? Ja. En bij jou? Ja. En wat is jullie lievelingsboekje? Giorgio's Drakensnot. En van jou, wat is jouw lievelingsboekje? Giorgio's Drakensnot. En waar gaat het dan over, dat boekje? Dat die draak verkouden is. En wat gebeurt er dan? Dan moet hij niezen. Puk van Venray Beweegt legt uit hoe de invulling van deze ochtend tot stand kwam. Ja, het lijkt misschien een beetje een gekke combinatie, want voorlezen is vooral binnen zitten, gaat het om de taalontwikkeling en bewegen is vooral buiten, gezellig met vriendjes en vriendinnetjes samen zijn. Maar de Biep en Venray Beweegt staan allebei voor de gezondheid van het kind in het algemeen. En het gaat dus niet om dat je continu alleen maar buiten aan het spelen bent en ook niet continu alleen maar voor aan het lezen bent, maar de combi. Daar gaat het om. Ook de gemeente Venray vindt voorlezen, gezond eten en bewegen erg belangrijk. Nou, dus omdat we dat niet alleen die taalontwikkeling belangrijk vinden, maar we willen eigenlijk dat alle kinderen gewoon in Venray gezond opgroeien. En dan is de combinatie fantastisch, want gezond opgroeien gaat niet alleen door de hersenontwikkeling, zal ik maar zeggen, maar ook met bewegen en ook met gezond eten. Dat gaat hand in hand en die 3 dingen samen maken, denk ik dat alle kinderen ook lekker in hun vel zitten. Vandaar ook dat we vandaag een mooi programma in elkaar gezet hebben. We begonnen met voorlezen, daarna is er lekker samen gegeten en uiteindelijk gaat er nog bewogen worden. Maar het begint zo lang als allemaal in de gaten krijgen dat ze daarmee begonnen zijn. Ja. Op woensdagmiddag 31 januari is er nog een activiteitenmiddag in de Biep voor kinderen van 2 tot 6 jaar. Zij kunnen samen met hun ouders leuke workshops komen doen.